in de grote stad. Alles wat je had verwacht. Welkom in de grote stad. Van 11 tot en met 16 juni wordt in het centrum van de stad Rotterdam Unlimited gehouden. De eerste drie dagen staan in het teken van Poetry International. De laatste drie hebben het Doenja Festival en het Zomercarnaval de overhand. Het lijkt allemaal heel anders, maar dat is het toch niet. De Zomercarnaval straatparade, de Battle of Drums, de Queen Election van Zomercarnaval blijven allemaal gewoon bestaan. Dat publiek blijft hun eigen programma houden. Doenja Festival zal als basis dienen voor de programmering in de breedte. Dus ook het Doenja-publiek zal zich herkennen in de programmering. Alleen we gaan het park uit. Dat is een hele stap, dat weet ik, maar we claimen wel de stad. Alles speelt zich af in het centrum van Rotterdam, met als opvallendste locatie het Hofplein. Midden op het Hofplein, vind je die kikken? Ja. Een heel mooi groot rond podium, midden op het Hofplein. En we hebben er al patent op aangevraagd. Dat wordt een mooie locatie. Dat is echt de mooiste locatie die we hebben. In alle tropische gezelligheid krijgt ook het dichtersfestival Poetry International een plaats. Rotterdam Unlimited geeft Poetry de kans ook buiten de Schouwburg te komen en gebruik te maken van de podia van Unlimited. Bovendien doet Poetry mee om een nostalgische reden. Ja, het mooie is dat toen ooit een aantal dichters vanuit het festival naar het park liep om daarvoor te gaan lezen, om hun publiek te verbreden, dat ooit de geboorte is geweest van toen Poetry Park, later Doenja. En nu keren we terug bij Doenja, dus de cirkel is prachtig rond.